grote schrik voor volkstuinvereniging De Wijndaler in Ockenburg, waar op dinsdagavond 3 huisjes bijna volledig zijn afgebrand. Een gasexplosie in een van de huisjes zou de oorzaak zijn geweest, waarna het vuur is overgewaaid. De eigenaren en hun buren zijn ontdaan door het voorval. Nou, we schokken ons. Ja. Nou, dit is... Ja, dit is geen woorden voor, hè? Nee. Nou, dit is wat er overgebleven is. En hier dit huisje, hiernaast, dat was een week oud. Die mensen hadden het net opgebouwd. En dat is dus helemaal weg. Dus met geen woord te beschrijven wat we hier aantroffen. En dan ga je verder kijken. En dan zie je inderdaad dat die andere 2 tuinen, dus in totaal 3 tuinen, helemaal in puin. Mijn moeder die was echt zo enorm emotioneel, omdat het natuurlijk een hele belangrijke rol heeft gespeeld altijd. Maar het ook de enige tastbare herinnering was aan haar vader en mijn opa. Het feit dat het ook zo volledig verwoest is, dat heeft haar heel veel pijn gedaan. En dat, het is heel verdrietig natuurlijk. De eerste stap is natuurlijk om het zo snel mogelijk op te ruimen, want het is, naast dat dat moet, is het ook vooral een heel vervelend gezicht. En daarna moeten we gaan kijken op wat voor manier we terug gaan zetten. Je moet er rekening mee houden dat wat je weer terugbouwt ook weer verruineerd kan worden. Maar ik denk dat als de dader ziet dat hij voor na een kleine 100.000 euro schade heeft aangericht, denk ik van dat is wel een hele zinloze dagbesteding geweest.